Lang dienen de A-junioren van trainer Johnny Jansen dit seizoen mooi om het kampioenschap. Dat slagen uiteindelijk krekt net. Maar het winnen van de landelijke beker, dat wordt echt sjoen als een haardprijs. Het is gewoon hartstikke mooi. Met deze jongens op pad gaan naar zo'n belangrijke wedstrijd, dat is gewoon superleuk om te doen. Je gaat redden, hè? We gaan het doen. Volendam kwam dit seizoen uit in de eerste divisie. Toch schakelde de ploeg in het bekertoernooi PSV, de FC Grains en FC Twente uit. Maar eens is toch Heerenveen de favoriet. Trainer Johnny Jansen had dan ook de beschikking over een hele goede lichting. Het is een hele bijzondere generatie, want je gaat maar liefst 9 van deze jongens gaan terug naar beloften en of misschien wel naar Emmental. Daar ben we nog naar aan het zien. Dus dit is een hele bijzondere groep jongens. Want we hebben nooit meemaakt in de historie dat Jochen A-junioren in één keer alle jaar terug gaan naar de seniorenbus. Ja, en het grootste talent, is dat Pavel Wojciechowski tinkst? Nee, er zitten meer jongens in die het grote talent zijn. Maar een van de grootste talenten is er ook nog net bij, want die is mij oranje mij. Met Nederlands elftal, dat is Luciano Narsing. Maar goed, er zitten gewoon verschillende jongens in die 4 komen kennen. De naam is van Pavel Wojciechowski. De Poolse onvaller maakte onder trainer Trond Solliet in de thuiswedstrijd in AZ al zijn debuut in het eerste. En hij scoorde door gelijk een doelpunt. En ook in de bekerfinale is hij aan de kant van Heerenveen de gevaarlijkste onvaller. Hier wordt Wojciechowski onderuit hellen door Volendam-verdediger Bas Vellema. En de strafskop die wordt dan onberispelijk inschatten door Rico Wolven. Zomerminuten voetbal in 0 voor Heerenveen. En binnen 10 minuten is de wedstrijd al heel geen wedstrijd meer als Björn Jonsson, de Ierslander in dienst van Heerenveen, de 2-0 binnen zit. Jonsson maakt het takkenseizoen te met Wojciechowski de oerstap naar de eerste selectie van Heerenveen. En de vraag is dan vanzelfs gerechtvaardigd. Hoeveel spelers van deze talentvolle lichting zullen over een peer hier in het grote Abelendse stadion te bewonderen wezen? Ja, ik hoop iedereen, maar ja, dat zal wel lastig worden. Maar we zullen zien. Als iedereen een kopje erbij heeft, dan komen we ver. Ik denk dat veel van ons kan dat wel, hoor. Dus wij zullen gewoon zien. Als we gewoon goed trainen en spelen, en dan kan alles gebeuren. En jij zelf ook? Ja, ik ook. Ik denk absoluut dat hier jongens van in betaalvoetbal terechtkomen. Ja, kijk, ik heb bij Heerenveen dat gaan ze echt heel dichtbij komen. En als er eentje van gaat doen, dan zijn we al enorm blij, denk ik. En we mogen hopen op meer. En deze jongens die gaan absoluut betaalvoetbal spelen. In de eerste helft is Heerenveen oppermachtig. Pavel Wojciechowski zet nog Varatskov de 3-0 op het scorebord. In de tweede helft hing het een 4e doelpunt in de loft, maar doelpunten die komen er net meer bij. Al is Wojciechowski nog wel een keer dichtbij zijn tweede doelpunt van de Joen. Maar het aluminium zit in het paad. Heerenveen wint wel met 3-0 en pakt de landelijke beker. Dat is echt gewoon geweldig. 2 jaar achter elkaar, dat is echt top gewoon. Ja. We vechten voor de kampioenschap, voor de beker. We hebben Supercup al gewonnen, dus dat is echt top. Ja, wat een lichting. En ook 9 jongens die stromen gewoon door straks ook, hè? Naar de belofte. Gewoon het hele team is gewoon samen, het blijft samen. Dat is gewoon echt het mooiste wat er is. Voor trainer Johnny Jansen is de bekerwinst een bekroning van een slaggenseizoen. Verleden seizoen pakte hij met de A's ook al de beker. Dit seizoen de Supercup en nou dus op een nij bekerwinst. Elke jaar had het hoe trainer Trond Solliet, maar bij Heerenveen is er op dit stuit maar 1 echte kampioenenmakker. En dat is Johnny Jansen. We hebben een aantal prijzen gepakt, super gaaf. Maar ik hoop dat ze een keer die prijs van Trond kan pakken. Dat ik die kan winnen.